hadden ta op het eerste offensief. Met thee, koffie, molken, brei. En maar net om liek wel, het zijn de aaien, die nog dwester of 4 mm plaats staan hier. Hadden karkens die rottelen door de gong, door de stilte van de ieren moor. Voor het tjinstoon had de brigade net. Ja, een enkel niet. Die probeert het nog wel eens. Maar ik hoef van de morgen geen eten. Ja, maar dat kan ze me beter maar nijletten. Want dan gaan ze er dubbel en dwars in om. Wie vreur? Alberda, die had de les moeten doen. Hij liet zijn boppengebit in de havermout vallen. Nou, de zusters had hij torst weer uitvisken. En die brei, die is vanzelf weer omgang naar de keuken. En doe best een vergeten naar je bord brei te brengen. Oh, Ron de Simmer, Albera en ik nog een stapjescomité oprochten. Wij zoeken een mons kaponnen maar brei. Ontploffen let in de keuken. En eruit naar de Zwitserland. Verklaard als non. Ja. Doe je Albera de harder beter bij de tijd. Ah, de panzerbrigade. Nog zo'n minuutje. Heinrich! Ik heb een Feuerwaffe! Goeiemorgen, dikke Peres. Dat klinkt ernaast al. Waarom ga je net bij Truut zitten dat je hier met spul binnen? Nou, Truut ken ik al. Ja, hij is zo mooi uitzicht. Nou, het uitzicht ken ik al. Nou, eet dan je brein maar lekker op, nou het nog warm is. Nou, als ik warme brei heb wel winters, dan zoek ik die karken bespringen, want dan dadelijk als de keuken het komt. Hier, dat ligt wel havermout. Ja, ik heb hem ook besteld. Oh. Sinds winters was toen de tekens goed strak instapje. Hoezo? Nou, toen ik net zat te wrakselen om in bed te komen. Dat is wel juist de uitdaging. Kijk, zo zelfs het bed, ik op maak ze mij erin. Kom ik er heel dol met me uit. Ha, dat zou niet overrollen. Sint Winters, ik heb vannacht van die dreamt. Doe is heel wel nekend. Nou, zo kijken we het dan, hè? Uit zijn. Uit zijn wat? Uit zijn een lange string parels die tussen in volle borsten hangen. Ik huil nog je volle borsten. Nou, je mijn dreamen wel. Nou ja, ben ik net al heel plat, hè? Aha. Ik snap net waarom ik naar jou praat, Harkje. Omdat wij door de gewone ding van jou te dij praten. Dat doet Verline. Nee, we hadden een mooi ding. Liek als haar aardig volle borsten. Dat is beter dan het geniele van je tijd. Toen ze dat die bedden weer. Sinds winters. Ja. Doe had een hemd aan, hè? Ja? Schande. Je bent eigenlijk een vieze op mansje. Ja, dat is nog wel eens kerig. Wanneer wordt hem nog een vieze op mansje? Die hebben nooit niet praat over vieze jongen maar Het is krek op binnen vies en oud synoniem. Ik ben maar eens niet stuurt stek naar de louter kranten sturen. Die vrouwbekken bij de Louter Krant, hè? Oh, had er altijd zwarte vingers? Oh nee, heel dal net. Sis, Ja. even zo praten. Hoe is mijn Albera? Oh, heel goed. Wat heel goed. Rennen, tinken, ziek, helje. Ik denk dat hij haast wel even snel komt. Sis Winters. Ja. Ha ik daar al verteld dat Albera en ik een ontsnappingscomité hien? Ja, wis. Oh, verdomme.
Nou, wat jou tot? Want jou het wel wat. Ik weet het vergeten. Maar dat is net strafbaar, hè? Nee, dat is strafbaar, nee. In de zomer, als het warmer is, look ik denk ik geen hemtoon. Doe duvel hensje. Onder betekent dat ik dan die lange streng parels van jou krijg zelfs. Nou, opraad. Nou, lekker niet, hè? Ja. En zal ik deze hier even wel zetten? Hey, Winters. Ja. Van dat ontsnappingscomité, hoe vaak had ik dat eigenlijk verteld? Maar een keer. Winters? Waarom zoekt je jou liegen? Je liegen is dat net? Hè? Nou, dat straks. Ja. Tot straks. Cor Hartman. Die is juist direct lid worden van de Zombie Club. Een reus van een kerel. Elke keer zei, hier nog jeden maar. Seizoen. De ziekers die dachten altijd dat hij een van de directie was. In zijn grieze pak. Maar doe, juist een beetje vonden ze Cor Hartman. Compleet in gries, al poortje band. In de viever, hier in de tuin. Ik dacht dat hij een strand was. En toen moest hij goelen. Als ik nou eens het lichaam kreeg van Cor Hartman, maar mijn hersens, transplanteer je dus. Ja, medische trofbraak in verzorgingstehuis Zuidrieën. Ja. Nou. Nee. Hartman stiet Joert net in de viever. Nou ja, nog net. Ah, de tweede brigade voor de zuiveringsactie. Opromje van het laatste verzet. Goeiemorgen. 4 minuutjes, ik ben zakleer. Nou, dat hel je toch net, juffrouw Bakker. Maar ik zal me wel vergapje om je prachtige lichaam. Nou, beziek je het maar eens. Wat? Beziek je? Jo, bieden met iets bij te beginnen. Het is hier groot raadsel, juffrouw Bakker. Wat? Wat jullie er al eens zissen. Hoezo? Wij communiceren net, juffrouw Bakker. Nou ja, je weet hoe dat komt, hè? Je zit er nogal een grote oude maalje die net een witte van oer en tiert. Maar die oude hoeren net zoals jou. Oh, die kennen net zo hoer als ik, zou je bedoelen. Nou, in ieder geval doen ze het net. Wij moeten maar eens te geren een goed partij hebben uit het zin van het leven, juffrouw Bakker. Ja. Oh, je bent er maar eens? Wel nee, al hier en dan net. Oh, waarom zeg je dan ja? Daarom ging je net eens even een eindje te keur in, hè? Wilt dat ik jou kamer doch? Dat snap ik net. En dan dit hele kwartier missen? Neem je jou dit een peteer? Nou, ik er net, hè? Neem nou meneer Albeda. Jo, die weet wat een peteer is. We hebben het altijd nog allerhande van zaken. Oerding van buiten en zo. Oh, je bedoelt de vrouwtje efter het stek. Nou, dat interesseert me geen reet. Je mag niet skam. Waarom me interesseren voor dingen wat je efter het stek bad? Want je leren het verder wel als het stek. Je kennen wel verder als het stek, als je maar door. Als je het maar door. Oh, hoe dan? Huh? Jo op een reg? Nee, jo. Neem een taxi. Je kent het best van. Och, geen. Kijk als jij het iets. Een rit zien er bijna heen. Of binnen jou daar te gruts voor, is dat het? Je wordt hier op een zenuw, juffrouw Bakker. Nou, dan weet je ook eens wat dat is, hè? Want je doet er zelfs net oors. Ik hoef deze keer maar eigenlijk niet te doen. Oh.
Je kan het zonder mij. Oh, jawel, ja. Maar ik ken deze keer net hoe voor de grootwal litten, want die zoon jou samen aan het schreeuwen. Ja, of zo geil als boeter. Ja, daar geven wij er bezeten van seks. En dat is net normaal voor een man van jou hier. Nou, hartje door. De wier onder heeft hakken hier net meer haaien. Maar kijk me ook goed die teken hoe het wier. En ooit ik lid werd van de Zombie Club, nou, dan zal ik er nog maar nog dan weer omdenken. Zombies? Zombies, uw meisje geen zombies nemen, hè? Jo, dat jet. Kort Hartman had in de vijfers in de poortje bij. Ah, wat stumper. Hoe staat het met jou uit? Lebt het er nog? Ja, die ben het bij u zien. En als hij deze kamer zou zien, nou, dan zou het wetteren hoe de tosken rennen. Had hij zijn eigen torsken nog? Hij is 80. Nou en, Kort Hartman is ik 80. Jij zijn eigen torsken nog wel. Och, dan hoop ik maar net dat hij zijn torsken probeert uit te halen van die jongen om in het bakje te lessen. U zou wel willen dat de sloop al heel dement waard look. Hij goelde naar het poortje bij. Stumper. Je hebt de trend van een jongen die zijn ouders kwijt is aan het strand. De trend van een man. Die het stekkenkoer. En die in één zegt, dat is die de poortje bij. In de vijver. In zijn grijze pak. Hij hier net googelen, man. Hij hier ziet zijn beren aan elkaar pakken motten. En ziet zijn beren skepken. En wuiven motten naar de meesten. Ik ben net huske. Ja, dat moet je zelf maar even doen. Ja. Ik ken het zo best. Als iemand in de buurt is, ken ik net even wat jongen juffrouw Bakker. Ach, doe net zo'n nieuwe man. Even aan het douchen. De hier brandt mij het winters. Wij binnen verhelen. Ik wist niet dat jij zo goed zo kon hier Ja, verwakken. goed. Ik vind het wel leuk om te jongen, dat wel natuurlijk. Waarom kom je net bij je skorken? Ach, er binnen allemaal van die kerstversjes, daar hoor ik net zo van. Oh, nou, er is koffie in de 60 kamer. Nou, dat zoek wel even dwang kennen. Ja. Nou, wat morgen maar, hè? Adieu, mijn kleine gardenofficier. Adieu, adieu. Und vergesst mich nicht, und vergesst mich nicht. Oh, zal dit? Oh, best aan het tellen. Nou, dat mag ik onthouden. Een probaat middels zijn verpleegsters die de heren van de holhout kletsen. Zorg je dat ze de pols opnemen. Even rustig ziek, Helje. Ja, dat is gelijk. Waard net ziek, help die de piep uit. 23, 34. Sis, ik moet al langer of vaker pissen. Net erin zitten. Hè? Je waren je best niet met me zien. Oh, ik had trots speelt. Wat wil je van waar weten? Vlees of hin? Wat zou het horen hier willen leven? De hin. Mooi, dan neem ik het vlees. Ga. Mag ik nou een krant te brengen? Nee, dank u. Je kan zelfs onder ik hier heel even zelfs. Ja, wie denkt er van ophouden, hè? Je bent alleen maar stroffelen. Ja, maar dat wie hier nooit bakken, wel dan.
Jo bent net de enige die zo komt. En nu nog eens wat, hè? Waarom ben wij altijd stroffelen? Waarom zei het mij net, hij erheen val? Nee, altijd stroffelen. Als het mij ten nog een keer komt, hè, dan wil ik dat zo zei, Cuperus is op mijn kont lazeren. Maar je doet net Wenno? Alleen nog, als het ook onder mij is lessen. Jouw dochter komt, Joet, hè? Ja, allereerst de snijden van de mannen. Gans naar hier uit Utrecht. Ja, Hè? hoe dat aan een weerskoen van mij is dat ik eigenlijk 4 of 4 is. Dat is net aardig zijn. Ik ben het aardig winters. Zo'n aan laatste visite ben ik stroffelen. En dan moet ik er 's nachts 2 keer uit die Stefan 1 keer. En dan net stikken te krijgen kan had man. Die bij de zombies komen. Je moet je altijd zo onloeken. Het zit nog net voor een man van jou hier ben je nog 10 goed bij. Nee, dat wil ik net zeggen. Want ik zeg dat je te volle mij zelfs beginnen binnen. Als ik hier een jongen wie, hè, dan zou dat vriendje van die, hè, die met die vieze vingers werken. Jou te kranten. Ja, die ja. Ik wist het wel. Die zou me wie van spreken geen enkele kans meer waar die had. Je moet mijn grip laaien. Ja. Ja, maar ik houd van die. Wat ben je jou stroeg slim? Hey, Winters, Ja, zou ik wie juffrouw de Groot aan Goen, maatje? je is de groot, hoesa. Oh, dat zei Bakker. En ze zei dat juffrouw de Groot aan deze kamer kwam had. Ja, dat is ik ja. Maar je verbakken wordt dat laaien. Waarom zit je niet? Ik ben nog wat bedenken. Nou, vertel me het astma. Als ik jou erheen breng. Vlees! Titelrozen. Titelrozen bij het soort. Hij is ik maar stomme naam van Blom. Ah, Albera! Hey, Cuperus. Hey! Ik had 2 kopjes koffie bij de zusters pikt. Nou, dan hoort het wel aan, joh. Straks moest nog een weekend in Carnetaire bloeien, moest wachtrijden bij de poort. Valt voor mooi. Nou joh, op het ontsnappingscomité. Op het ontsnappingscomité. En hoe gaat het, Joert? Oh, zijn gongje. Ik moet net klaaien. En dan? Och, Singonkje. Ik ben het klaar. Dokter Dijkstra is juist erbij geweest. Oh ja. En? De woenen hielp mijn vaasje. En het weer een slimme operatie voor een man van mijn heren, zei er. Ik zei ze altijd meneertje in steeds van dokter. Daar heb je een hekel aan. Hoe is het met de wetterleiding? Nou, lik als mij die niet eet. Lietse bitsies en zinker op een dij. Ja. En wat zei dokter Dijkstra ervan? Ja, wol. En even mij, hè, had hij in gedachten de maat van de plastic poedel opgenomen. Wist je, ik had eens opzocht, hè. Het schijnt dat hij voor een geen waskogel kreeg. Ik bedoel, hij viel net op een pisjemat. De pisse, de plast in de broek en dan viel het warms. En dat is alles. Jongen, dat kan naar jaren door je. Nou, net als ik dat ja van Dijkstra goed beharken ha. Ik weet net wat ik lever. Dit of poortje bij. Als je hard maar naar zoen. Ja, hij ziet het. Verrek. Hij ziet hij nou ook alweer. O ja, hij ziet op een gong. Op een kop in de kranten. Krant doen ze boppen. Zijn grieze pakjes greep naar de stomerij.
Steeds. Over plastic poeden praten, hè? Het is maar één poeder, hè? Nee, daar wil ik het nou correct even bij die hoor. Hè. Zo, ik denk dat ik nou mijn eigen ontwerp maatje. Een dubbele pisbroek zag. En dan met 12 linietjes dat onder de enkel staat. Dan hoef ik net zo vaak te verschijnen. En dan is krijg of het opzetten voor een man. Vraag kan je er wel hier voor een sponsor van vinden. Hè? Krijg als die autocreus, weet je wel. Op de overal, hè, die namen staan. Ja, precies, dan moet ze de namen wel eens kennen. Nou, dan ligt ze uit een broek, dan heb je een zakje. Ik weet wat. Nou. Doe 6 de namen op de boetekant van de broek. Ja. Onder deze broek zitten de pisbroeken van Jan Kopperen, sponsoren door die. Ja! Ja, joh, dat hoor! Nee, dit is commercieel net zo goed, Albert. Wij moeten van die onderbroek nou, joh. Wij moeten poeden ontwerpen die broeken binnen. Ja, Ja! en als ze dan opblaasbaar maken, dan Ja. krijg je die reclame boppen de merken zweven. Ja, dat is een goeie dier. Komt die dochter hier wat nog? Ja, allereerst de snijden van de man. Dat wist je wel. Ja, ik weet wel dat ze allereerst de snijn van een mannen komt. Het wie maar bij wijze van vrezen. In orde, Albert, in orde, jong. Ja, het spijt me. Het is al goed. Ze zeggen, hè? Ze zeggen dat je het net vernemen. Zeggen ze. Ze zeggen dat er starig een lietse flaters in je onthoud komt. Ja, je verneemt het wel. Maar te let. Je zit een verhaal te vertellen en niet in de gaten dat je dat al eerder verteld had. En net lang lint. Want dat zou net zo slim wezen. Maar kwad lint. Lieke juster. Nou, dat heeft me al juist net verteld. Nee, dat bedoel ik net en dat wist ook ik wel. Maar op laatst, hè, dan komt er een stuit. Dat je het zelf net meer beseffen. Maar hij het dan zelfs nog wel in de gaten. Dat best, joh, toch diepzinnig. Het is krek als mij die eerste straaltje in de broek. Dat viel ik net aankomen. Oké, dan praten we dit al. Op het stuit, dan stoot hij zelfs te begin te herhalen. Zonder dat ze te weten van haast, zal ik voor het eerst in de broek pistje zonder te vernemen. Dat stiert. Ik heb het Jim zeggen, doe doorst het in de broek. En dan zei ik tegen die, dat had me al verteld. Veel zo stoot dan aan de eerste in de gaten en dacht dat hij een broek dingen haast. Nee, en dat was ook vanzelfs. Zes. Abel Lenstra en Vaas Wilkens. Bram, Appel Bram Appel, en Kees Rijs. even thuis. De Vroet. Arie, of weet nou A3. Arie heen betocht. Dan horen we het op Arie. Arie de Vroet en Rine Stalau. Schijvenaar Schijvenaar van Bun. Van Bun. Van de tuin. van de Tuin. Piet Kraak. Dat ben er altijd nog maar te zien. Ja, dan waren we hier nou nummer over. Ja, dat zal wanneer echt komen. Ja, zo'n onthoud dus verdwijnt. Dan weten we misschien in één keer de 11e namen. Ja, maar dan ben ik de eerste te zien nog even vergeten. Ja, We kennen het zelfs opziekje. nee. Albert, dan is de orde aardig hier trouw, joh. Ja, ja. Viert net flinke vleugel in zijn begintijd. Nee, joh, net een jochentje 48. Nou, ik vind het wel sneu voor de man, hè. Zit hij in het beste overtaal wat we eerhand hebben. En dan binnen we zijn namen kwijt. Maar wie hij dan net? Hé, misschien had Hartman nog wel een helder idee. Ik ga hard maar juist naar jongen. Oh ja? Ja, hij
Hij ziet de begon op een kop. Verrek, ik geloof dat ik eerst maar een de keuring had. Ja, dat zei Willem van Oranje een keer hij van de trap maar voel. Doe best net wie is couperus. Doe ik net Albera. Is mooi, de kerst op mij leunen. Oh, dan zoek me eerst nog een klaar motten. En wat je beginnen bij de koningin op audiëntje. Hé, als we nou die opblaasbare pisbroeken hier, hè, dan koest me als een ballon, zo achter je oorloeken. Zou gek kregen mij net. Nou, ik couperus zo wat jong. On jong Albera. Jouw man in de groen. Hier man in bloei. En wieken van bruine blijden te ratje. Het leven van titelroos. Nou, ik zal me maar verklaren. Ze komen uiteindelijk al heel uit Utrecht. Zulke is een pronkje. De blazer. Als je kijkt nog wat indruk op mijn pakers is er. Als de maai komt. Als hij mij komt, dan zal ik hem mijn oorlogsverhaal vertellen. Verduld, ik ben haast een held. Dan had jij niet haast snapt het misschien ik wel. Ja, of net vanzelfs. Daar in de Albera. Kinderbos vooruit, Albera. En net slofje. Heer hem Albera. Blinder. Nou maak al in het huisje. Winters. Hoi. Ja. Hoe is het vlees? Oh, Skarrel. De hinwie, super heerlijk. Oh, als we erachter komen hoe gemeen dat is toch best Winters. Dan kan je wel fucking dadelijk die in krijgen. Ga je maar wekker maken, ze zullen zelf wel komen. Ja, mooi. Ik wil net dat ze naar me joggen als ik dat weer omschenken. Hier is naar wat? Nou, ik word het mooi weer. Ze komen al heel voor jou uit Utrecht. Ja, dat zei ze heel tijd. Maar er is hoop. Volgens mij komen ze allemaal een beetje later. Als het zo trok hier, hè?
Dan komen ze aan de auto net meer uit. Hastige roentje gebouw met die auto, waarop we nog krek even van, oei! En dat dalen ze weer om nu terecht. Meneer Albeda kreeg het neerbezitten. Nou, zonder had je loers van worden. Zul ik thee brengen? Nee, ze drinken onderwijs wat. Goed. Hey. Ik even terug naar Cor Hartman. Oh, ja, krekvrij. Hoe komt het eruit met mijn Hartman? Hoezo? Nou, bij hem rent de bezitter helpt uit de door plat. Ja, dat is zo. Nou, het volk dat Joert komt, kriet heel het voor de kisten. Stel, Hartman stiet weer in de viever. Eens gaat het jou niet on. Maar de directrice vangt je even op. Oh, dan hoop ik maar net dat zijn zuster komt. Hartman had al eens verteld, die is zo gek als een cent. Nou, kan ze mooi een gerenpoeltje bij je. Dat doe je niet met, die houden we erin. Nee, ik net ze mocht, het ontkwam ik. Dus, de directrice komt het volk hem te meten. Ja. Nou, ik hoop maar dat ze het horen kan. Nou, zit hem er net doorheen. Ze is heel wat monsk op dat stuk van zaken. Oh, ze is hier al wat moois. Ik had tieten. De nachtzuster kan de kleur op de del, hè, als ook een ding is. Nou, dat leert ze wel al. Het is wel eigenaardig, hè. Cor Hartman, die werd lid van de zombies. En de directrice moet het de bezitter vertellen. Maar waar vertelt het hem? Zoek hem alleen maar een shoe, meidje. Dus vertellen we hem maar niet. Nee. Nou, ze zullen je zo wijzen. Hè? Ik ga gelijk. Alle mannen een beetje letter. Wees nou maar dankbaar. Maar dat wil ik. Oh? Ja, als ik erom denk, dat stof van Simmer geen hemdragers is, dan zit mijn moed al hier nog vol met dankbaar. Verschrikkelijk, niet verschrikkelijk. Wat is er met jouw kapstok gebeurd? Oh, die hek van de moord. Die val. Nou, lik daar even op heen je. Ja, Hoi. stuur maar in. Nou, dat liek het als een vlag op een stroompreem. Winters! Winters! Winters, Oh god. Oh Heid, je bent er helemaal van. Heid, oh Heid, wat is dit wat? ik ben... Oh Heid, hoe kan dit gebeuren? We moeten even hierop. Ja, ik zal even... Oh Heid, nou ja Heid, wat is dit ik wat? Nou, ik zal je Ah, Pieter, helpen. Pieter! Pieter, dan moest me helpen! Ik zal jou even helpen. Donet, hij! Pieter, Even, pak
hier. Nou goed, ik neem de holle dode voeten. Toen snapt er ik niks van, hè. Nou ja, zo zag ik net alle dagen meteen, hè? Even zo heen, Pieter. Hi, ik Even ben zitten. heel zijn de vorige keer. Ik heb hier zo'n knop voor jou, voor om mijn nek, zo'n reden knop, daar kun je dan op drukken. En als er dan eens iets gebeurt, Rustig. dan is er zijn je bij. Dan Nou, omheen. heel makkelijk vest. Ja, Dan is je heel makkelijk vest. Hey, voorzichtig, Pieter. Voorzichtig. Zo, kom jij maar even zitten, Heid. Jo, kun je wij willen jou zitten. Daar. Nou, voor het zuster graag. Voorzichtig, Pieter. Och, hé, nou. Ik wil even zitten. We winnen jou met wanden. Ik verveelde me, ik dacht lekker wel door de vlieg lopen. Ik bezocht mijn fietsvesten dan. Waarom houden jou de toffels net om? Toch was mijn blazer? Dat jocht toch nimmer. De bedoel dat het niet met jou, dat jonker liet ze van de verraad aansluiten wordt, dat ik een zombie word. Ik wil net dat jou dat wit broeken. Kerst beter net zien Heid ingaan, Jenny. Zal ik je fiets hem strekken, Heid? Nou, meer heb ik grieven worst. Wat ik het toch om. Pieters. Eén keer strekken. Jo, haar pracht toffels. Ik snap net waarom jongen alle geweltjes gewonnen moesten. Waarom? Nou, omdat ik haast een vier op een tafel tap doen is jezelf en dan slag het net met toffels. Kom nou, meisje, hè? Je argewaasje. Laten we nou even ons beste futje vastzetten. Waarom lijkt je ook? Nou, het beste fortje. Dan gooi je niet in dit verband. Ach nou ja, het wie ik net mijn bedoeling om te krullen, maar we hebben ik zo'n rotreis aan. En dan kom ik hier erin en dan lees je jou hier door de vlier. Nou, ik viel me wel goed, ja? Echt weer? Zeker weten. Stroffelen je over Gaurus? Nee, ik stroffel in net als ouders. Zo. Deze heb ik voor jou mij nog. Deze zit de tuin, ik ga ze zelf geplukt. Oh, titelrozen. Wat aardig. Nou, ik zal ze voor jou in het wetter zetten. Hè? Sorry dat we aan de lette kant wien, maar de reis wat ik hield in Dreger. Op Rusten dikken. Ja, bij Lelystad, wel 5 kilometer hoor in je baan. In je baan. Hoe is dat weer om? Ik denk dat ik vooral maar hoe Zwolle probeer. Nou, dan zoek maar in tijd zo weer omgaan. Dat is net zo'n gek idee. Hey, Jenny, je hebt zei krijgt dat we beter net te let weer omgaan kunnen. Nou ja, we gaan op de wenstige tijd weer voor. Ik bedoel maar even op het verkeer. Maar ja, dan wie hier een lange file, maar nevens mij wie de orenkant net al brutst. Ja, verderop. Ik denk dat ik vooral maar hoe Zwolle reed. Nou, dat is heel een gat, net. Zet je hem fucking dadelijk net al. Nou, net sarcastisch worden. Hij jou hoegen net dat hele eind te rieten. Nee. Hij mieke net mijn om. Nee, dat hier wel kent. Pieter zie mem uit van huis bij huis. Pieter. Pieter. Huh? Jou die hebben deel. Oh, ik zeg even trotraan. Het is wel mooi, hè? Zal ik hem hij dikker wel wacht zetten letten? Nou, heid. Nee, bij zulke soort zaken moet je wel even stilstaan, hè? Dus heid wat ik een daar haalde. Ja, maar er is een zwierigheid. En dat is? Het hier aan reden. Oh, maar dan kunnen we het combineren. Ja. Waarom hield hij dan net zijn waarom hij mieke net mijn om had? Nou ja, hij vond het slimst, Pieter, maar hij zit midden in de tentamens. Ja, dus ik is een echt wiskundeman. Ja. Hoe van het leren? Gaat heel goed, ja, werkelijk. Zelfs op snij. Zelfs op zijn eigen. Ja.
Ik dacht dat Nederlands zijn beste vak weer. Nou, dat is je favoriete vak, hè? Maar als je beziek je hem de exacte kant op te sturen, hè? Dan ga je het de volle meer, Ja, hoor. volle meer hoor, ja, sure. Maar hij docht Nederlands docht er nog wel als bijvak. Ja, ja. Hij is nou bezig met een scriptje over... Multatuli. Ja, correct. Ja. Ja. De havelaar. En jou draag ik mijn boek op. Willem III. Keizer van het prachtige rijk van Insulinda. Piet Keizer. Die ziet ik in elfental. Maar ja, dat weer volle letter. Voetbal. Oh. Zit ik alles naar te leren? Ja, dit tentamentijd, hè? Ja, sure. En in een auto kinderen net leren, Nee. dan wordt er misselijk. Ja. Maar misschien een orenkeer, hè? Ja. Hoe gaat het nou met jou, Heid? Ja, zijn konkje. Maar dat klaar. En met jouw vriend, Albeda? Oh, zijn konkje. Maar dat klaar. Ik wou dat jou en Jimmy praten. Nou, dokter. Nee, dat doe je net. Je maakt je alleen maar loeden. Nou, dan wordt het minder met mij. Ik zou zweren dat ik praten. Je vertelde net hoe het nou echt met jou gaat. Jenny, du was hier naar het wetten. Hoe het echt met me gaat. Hoe weer? Ja, dat is net zo, Heid. Ik bedoel net dat Jenny het wetten wil. Ik bedoel... Nou, hebben we het al vaker over Han-Pieter, hè? Dat bad je niet. Hiel dan niet. Uit zijn dat ik starig aan oortakelen. Maar dan wil ik je wel allemaal geen verslag van je aan. Dat stond vervelend voor mij, voor Jim. Maar oortakelen is geen drama. Het jet erbij. Bevreed ik net om een medisch verslag? Bevreed ik gewoon hoe het met jou gaat van binnen? Van binnen Ja, van binnen. In het algemeen sprutsen. Ja. in het algemeen sprut. Ja. Nou, dat jet al wat beter. Nou, zijn gomkje. Maar dat klaar. En zo is het. Nou ja, ik klaar ik wel eens, maar dat is alleen nog om patiënt te letten hoe kriegel ik nog ben. Snapt? Ja. Mooi. Nou, dan nou maar opraad. We hadden bouwvergunning rond van het huis. Ja. Ja, De bouw- ja, we wonen plat dak gaan. Ja. Zo. Ik ga me er aardig in verdiepen, hè. Hij had zich er Het heel veel- bedragend wezen zat hij erop zitten kennen. Waarom zou je op het dak zitten willen? Ja, zo. Op tuinstwol, Ja. meidje. Dan laten we van die scoot worden, laten we meidje bij ons in de slaapkamer. En dan kunnen we het dak opstappen. En dan kunnen we simmer thuis, kunnen we hem aan zien. Dat is dus heerlijk. En zonder dat de burgers op de hand joggen. Nou, correct, ja. Oh, ik snap het. En dan maar hoop je dat die beurlui dan ik net een opbouwdel zetten. Want dan word je hem ook weer heger. En waar is dan het eind? Hè? Voordat je het witte zitten s'moois 2 huishoudens te breken. En die zeggen dan zo hoe de domtoer van Utrecht hidden. Van de woorden Albert en ik nog een opblaasbare pisbroek ontworpen. Je moet er net denken dat zo praat mij dat docht. Nee, doe lakens ik net. Ik snap ik wel dat ik in het mij boer. Doe nog dorst nog haast neer het zijn. Zul ik maar correct nog haast neer jet. Nou ja, dat zie ik net zo butten. Nou, daar haast het wel voor elkaar, hè. Hij maakt het bizar leuk. Nou ja, we kennen nou, je kunt net al heel goed mijn zaden doen wij. Nee, krijgen we dat weg.
knoop mijn toffels aan. Pieter? Spiet me heid. Hij woont net mooi. Ik had er op een oorstier, maar hij woont echt net mooi. Eens is ik de man bij, hè? Jou niks, hè? Ik kom er wel doorheen. Hij had wie wel van jouwheid, maar hij had de laatste tijd zulke akelige dromen. Nou zou die eens kort Hartman dan kon ik het begrijpen. Waar is Hartman? De lokale strongenjutter. Let maar. Daar kan hij nog van dromen. De laatste keer dat hij wist had, hadden wij het toen 2K11-tal gehad. Ik moet Klaas-Jan Huntelaar in de spits hebben. Hij net. Nou, dat hoeft me toch net van de droom. Nee. Nou, waar wil van dan? Van mijn oorlogs van Haan, een tweede luitenant die dan een schot lost had. Nou, zit op Jenny, waar wil van dan? Ja, we nemen het jou ik net veel. Oh, we denken dat jou het zelfs net iets in de gaten na. Allemachtig wezen, wat duidelijker verdomme wat net in de gaten. Ja, jou praat hoe de deer. Net wie. Ach, wel weer. Urinebroeken, zombies, verstoorde bewenners. Alles wat je zegt had maar de deer te krijgen. Daar dreemde hij van. Ja, hij dacht dat elke keer je stoor. Nou, dat ik zo. Maar hij wil net dat jou deer ging. Nou, hij springt er nog. En met Jonk Litsma een keer wetter van de aan het leven. Vanzelfs weet hij wel wat deer ging met shit. Maar hij hoeft alle stadia hoeft hij nog net te weten. En daar hij jou het altijd oer. De aantakeling, de verrotting. Hij moest er een blijtje. Ja, jirre. Hij had dus met me allerhande pijnlijke vragen gesteld. Over haar magen. Nou, wat hij zei. Net de volle vrij en eens keer een haakje. Blijf hij nog helemaal een serum magen? Nee, Mark had net zijn dat het misschien wel kanker is. Nou, wat is dat? Nee, vanzelfs net, maar ik beziek jou wat duidelijk te Ja, meidje. wat beziek je jou? In Tuurlijk. orde, Jenny, ik had al noteerd. Sorry, hè, ik zit er gewoon mee. Het is ik nog maar een jongen. Hij had vanzelf wel het betters te dan. Had hij al verkering? Ja. Aardig famke? Ja, ze had er het hier. Oh hè. Mijn eerste vader, ik zou reed aan een vuurtoer, maar wie er lekker gek op. Nou, mooi. Giet nou wel weer goed met jouw heid? Ja. Ik zoek goed naar de theewijn. Oh, nou wij sterk onder mij verloren, hè? Hè? En nou wat er toch goed, hè? Ja, dan met die kant weer op. Ja, want wij weet ik net hoe het er op de A6 vast hier, hè? Maar we willen best nog wel even bloemen. Vast zelfs. Ja. We bloeien zo nog een kwartiertje, hè? Nou, denk erom hè. Haast komt het jongensverkeer op gang en stiest in de file. Ze is Pieter, door ik de groetnis van mij hè. Zeg maar dat ik van de morgen een eindje te kuieren geweest. En wacht even. Ja, hier. Oh, ja. Was deze even man hem Jan? Zo. Klaas-Jan Huntelaar. Zal ik wel. Komt er haast nog hier naar jou te share? Och man, ik heb wel takomskaartjes voor Keepje. Ik bedoel het stroffelien. Johan nergens spinnen? Nee. Mooi. Nou, hoi. Ja. Succes met je opbouw. Goeieheid. Goed om jezelf te denken, hè? Onthoren man, hè? Toch? Dai. Jenny. Och. Feitelijk best het best wel aardig, hè? Ze mieren het net zo bot. Nee, die Pieter zit geen kwee. En Jenny? Ja. Die zijn huid net uit de bek bij stapt. Zijn ze altijd. Maar ze likken dik net op een man. Van Us. Meneer Uses. Slok zo wat. Hoi, Ah, Winters. dacht ik wip je nog even gezien eer ik naar huis ga. Maar dan krijg je net zomaar wippen, Winters. En die wikken de wik best, of de hier hoe het met komen in een tigonwaarlijke familie zit. Ik zeg ze voor het gaan. Oh.
Wat zal dit? Even mij de burgervoeten omheen. Ja, wat voor fok? Ze ben net zo lang bleun. Nee. Een nieuwe tactiek. Ze komen net alleen nog letter. Ze bedenken ik verlegjes om hier weer een huis te gaan. Wij hebben het er al. Oh, de meest intellectuele zaken die er maar binnen. De Fjouwbaansdiek. Oh. De uitbreiding van Hardenhoes. En ook van binnen weer. Oh? Ja, maar het wordt jonker dan wij wel slimmer. Er komen steeds meer skoft niet parteer. Die fort? Nee, de theewijn is op komende wij. Oh, nee het eten, alleen nog een bakje thee. Best. Zo. Dankjewel. Alsjeblieft. Oeh, koekjes. Lekker. Nee. Wat meen je dan? Ja, die. Nou. Smaakt er nog net zo mee. Zie je bakens is er net mijn om. Maar je zit in het tentamens, zeggen ze. Ik kreeg al vreselijk pijn in het leven van de dames. Nou, ik wil heel dan het mooi komen. Het kind dat hij nachtmerries kreeg van mijn verhaal. Geloof je dat? Nou, de ben bijna niet heel vreemd reageren op dit soort van huizen. Ja, dat is dat. Ja, waarachtig. Dus het lijkt net alleen nog aan mij. Zijn ze dat dan? En dan kwam het wel op Delia. Moet ik oorman eens met hen praten? Als er was een keno van mij op was komen, winters, dat taart niet moet, maar beter van net. Ik had er zelfs ook nog wat schuld aan geloof ik. Ik dacht dat ik die jongen een deugd die je maar mijn verhaal. Moet ik hem dan wat meer kunnen vertellen? Oh nee, helemaal net. Ze zoenen begrijpen moeten. Dit is echt meer haar een probleem. Sis, had de familie van Hartman nog begrepen? Daar hebben we het nou net over. Had de directrice nog maar aan het praten? Ja. Zo, die nachtmerries gaan wel over. Hij had verkeer. Nou, dan gaan ze grif wel over. Nofelijke dream. Ik hoop je het. Wie het te dream? Waarom zeg je nou soks? Wanneer gaat naar huis? Dadelijks. Wanneer komt ze weg? Tuesday. Zocht je vrouw nog? Waar hak je? Winters. Nou, door nog net krijgen of zo en je daar overal van wijzen. Nou, dat ben ik net. Ik ben meer jaloers. Ze is een aardige vent. Tegenaardig, ja. Krees? Nou, net bijzonder. Nou, mooi. Zo krees en mooi. Ik ben vaak maar ijdeltuiken. Zo maar naar mij. Wat is er? Had ik wat verkeerd zijn? Nee. Wat is er, Winters? Wat dorst? Wat is er gewoon? Wat is dat screamen?
had je toch verteld dat de directrice de familie van meneer Hartman te wordt zoer. Ja? Zijn zuster kwam. Ik ha haar naar de directrice gebracht en die vreeg me er even bij te bloeien. Geen verder? Dat het ach zo mooi zijn. En doe? Zijn zuster die had het om. Maar hoe zei ze niet? Ik dacht dat ze ondien weer. Maar opeens ging ze steen en zei ze heel nofter. Het had je nut. Dat zei ze. Het had je nut. Hoe kun je nou hoopje aan om meneer Hartman? Dat zijn familie het samen roei houdt. Stomme zuster. Hark in ons leven, Winters. Doe kerst geen hoop, Jan. Dat kerst net, omdat er geen hoop meer is. Kerst heeft nog wat Fleur en William en die maailipje. Dan moest er echt geen donder ongelukken van die idiote zuster van Hartman. Ze is net idioot. Ze had mij aan volle verstaan een knop omdraaid en meneer Hartman. Oskreun. Dat is het. Oskreun. Hark je nou eens. Er gaan meer Hartman best. Dat wist ook ik. Er is geen verwin op, hè. Er is geen paard waarom. Joe denkt er, waarom komt ze net? Over een weken of over een mannen, zo ze haar het niet meer herkennen, als er al kan. Maar ik jou de moed net op. Ik kan zo er net meer weten waar ik ben. Dan nog liet ik het er net bij zitten. Ik zult je hem leidje. Ik zal grapjes meidje. En ik zal hem altijd meneer Hartman nemen. Ja. En als hij dan op het stuit weet wat ik ben. Of weet wat hij zelfs is. Zal ik die akelige zuster van hem schiljen. En dan zal ik zeggen. Het had wolzin. Dat doe ik. Heel goed. Het had je knobbelige vingers. Heeft u opzet nee. Dank u wel. Is dat beter? Prachtig Winters. U bent een bijzondere vrouw. Hoezo? Ik mag die graag leiden. Ga ik me ongesteld? Let je nog maar eens een keer pakken door die feun vandaag. Nou, rond 10 dan maar, hè? Komt easy, Winters. Dan ga ik de trend van Winters in mijn boesdoek. Ik kan me net herinneren dat Jenny hier bij me gehoord had. Ja, dat. Doet ze van een fietsgevoel. Toen had ze screamd. Til daarop. Toen screamde ze op mijn schouders. Ze screamde van pine. Maar had ze eerst screamd van verdriet. Als ik het in de gaten krijg, dat die vreun van Winters net aardig zijn is, nou dan. Ja, wat dan? Dan zeg ik zijn Cor Hartman dat die vriend van Winters zijn zoonkastel in elkaar trapen had. Ja, en Hartman die had hier wat in de bouw. En Winters had hem geschreamd. In mijn boosdoek.
Sigonkje, ik moet je net klaaien, dat is met die. Oh, Sigonkje, ik ben er klaar. Het zijn dat ik nog hard in de broek pissen. Zo het ik een idee wees en geen even naar het huisje. Ja, greep ook, zeg maar, hoe kom ik op die rotstoel? Onbegrip. Nou, kom op, Albeda. Ja, winters hier me lang op, tilt jongen, wie verken. Jasje, ik ben winters net en dood ben je verk. Hey, hoe je dat televisiespultje kan weg? Hokkerspultje. Nou, op de televisie. Oh ja, dochter het of dochter het net? En wat zou dat nou? Nou, ze moeten hier maar eens komen te filmen. Je zit een oud man. En het wetter stiet hem aan een knibbel staat. Daar is het huske. Het slacht het hem. Of slacht het hem net. Is het mis? Nee. Dat we hier overwinningsgeld, dat ik uit die stoel rekken ben. Mag ik die verder nog helpen? Geen sprake van. Maar doe wist hè? Ik jong net. Nou, dat is zo van net. Was kaken? Nou, als het dat was. Hoe wil je er bezitten? Nou, wat ik nou steeds de dwang om schroeten te houden. Hoe je die kuier? Wat zo is het? Hoe je die kuier? Ik ben naar de snobbenzaak geweest. Ik heb een poeder Engelse drop gekocht en ik ga een punker moeten. Wat? Een punker, zijn hier met hier rug door Rijn. Wat die haalt u? Nee, hij heeft me de dikke geholpen. Nou, dan duurt hij er nog al een keer hoor. Wat een anticlimax. Ik dacht dat die Niagara watervals jij zo. Lietse bietjes en vaak. Als het net slim is, moet ik even op je voeten staan. Vanzelfs net. Als het dan maar net slim vies dat ik erbij zitten bleef. Ja. Als het dan maar net stiefst. Want dan jou ik met Del en dan ga je zo rein. Dan gaan we yo-yo. Dan wou ik een hydraulische tafel dat het schaakboot mij op een Del gaat. En als winters er aan een komt en vreeg het hoe het maar gaat, dan zeggen we op en del. Op een Del, op een Del. Hey, zal ik daar eens een lekkere orde eten? Je wist, van een oud slokje bloed me jong. Ja. Zo mag ik het hier al bij, jongen. Hey, laat me weten, jong. Ja, ik schaak beter als die. Opscherper. Waarom best wel eens als Steve? Ik had een volle neut. Opskepper. Hij mag het goed op elkaar houden. Nou, zonder net, jong. Ach, ja. Nou, Nou, op het ontsnappingscomité. op het ontsnappingscomité. Nou, dan moet je beginnen. Ah. Zo. Waar
Daar best uit van. Nou, hier, op mijn kamer. Een roos. Had niet een jongen. Nee. Dat was een knappe solo-actie. Hoe is het mogelijk op hetzelfde stuit kwam Jenny en de vrouw erin. Jenny en de man erin bedoel ik. Ja, komt me al hier uit Utrecht. Laat je huid hoe de vliegen. Ja. Dat zocht maar net te vaak. Nee. Dan had ze er maar geen onwest van. Nee. Dus hier is die stok ik even broeken maken doen. Ja. Ik ben net naar de snopperswinkel West. Oh nee? Daar zijn ze niet van wol. Ik ben de verkeerde kant uit rond. Ik kwam op het industrieterrein, ik wil eens keer hier. Voor de bedrijven, vrachtwagen. Maak je eerst snopperswinkel. En die punker? Ja, die weer er wel. Ik denk dat die daar werken. Hoi paken, zei hij. Ben je het paard, Buster? Het haast toch net taai jong, hoop ik. Nou, ik ging geen nog om te ontkennen. Zo, alleen nog maar omdat ze de verkeerde sietstrotten om hast. Er binnen je zit strutten. Dan komt je het stek uit. Die is lofs. Naar de snoppenzaak en rechts, nou ja, zat ik nog waar ben uit industrieterrein. Nou, dan wist in elk geval wat nou die kant op is. Nou, drink daar maar eens op. Maar ik hè? hoor naar de snopperswinkel. Ach, jongen, die snobberswinkel, die bloedt het toch wel. Jan, Huh? ik wil dus geen zombie hoor. Wat is dat nou voor vraag? Een vraag dat ik een eerlijk antwoord op heb op. Nou, vrees dat maar een Dijkstra. Toen is het lekker goed als bij Dijkstra spreken over binnenkomst maar in hol onderheren en vrees is dat hij een hol rauw is. Dan zou je er wel, ja. Als die holle nou bij hem door de spek met hinderskops, dan zal je toch zeker wel dat die dan over komen. Dan moest het net maar je gek beslaan. Nou, dat behangt zo Dijkstra. Nee, doe bracht hem op het algemeen. Maar ga waar, ik vreeg het net een dokter Dijkstra, ik vreeg het om die. Nou, wat zoek er op zes matten. Alleen maar ja of nee. Er is alleen geen ja of nee. God zuur omdat je de verkeerde kant op roem bent. Ja, en omdat ik je juist op Twares verteld had, dat Hartman in de krant te zeggen. Nou hè. Oké, dat was een beetje verjittelijk. Maar als je in steed bent en breng die zelfs te binnen, was vergeten bent, komst er bij de zombies net in. Nou, denk daar nou maar eens aan uit. Dat moet dat zijn. Maar door juist staat dat ik veertelijk ben. Ja. Dank u wel. Ja, oké. Ja. Dan dosijst het wel, hoor, als dat merkst. Nou ja, ik kan niet minder hele dag in de gaten houden. Nee, alleen nog als we bij elkaar binnen. Oh, ik was spionage. Skaak. Doe ellendige smeerlap. Hoort je in ieder geval een verhaal hoe ze in begruttelijke tas staan en wie zegt er je mij met schaken te verneuken? Nou, dat is voor mij tenminste nog hopen. Een achterbakse minder zet al bij jongen. Wow. Je doet ik naar de industrieterrein doen, hè? Ik net heel en dal net in de gaten dat ik de wenstige ding net misschien kan. Eerst op dat terrein kwam ik dan in soep en stuut. Hokker terrein. Nou ja, wist wel dat industrie... Ja, heel grappig, hè? Hier, eigen schuld, dikke bult, skaak en mat. Ik zie je vanzelf wel een officiële oorklachting. Bij waar? Bij die. Afwiest. Dat is minder honger al bedacht. Nou een potje. Nou, om je eerlijk te weer te zeggen, ik ben wat wurg. Nou, om die eerlijk de weer te zessen. Kijk. Zal ik het boord maar even oprammen? Nee, steen letten. Ik zal de partij een ijs spelen om te zien wat misgaat. Doe kerst net skaken, denk je het mis? Is er nou nog van die oplaadbare pisbroeken?
Nou, de eerste keer dat ik kring de lucht in giet, hè, dan liet ik erop zetten. Albera is niet te gebruiken als die wint. Nou, ik smeer hem. Kijk nou wat van dit wang. Nou, als nou een hups frammers wie eerst. Wil je al lekker koersen om het morgen? Ja, Michiel. Lekker koersen, jong. Het ene strikterrein. Om die te besouwen. Hier het mis. Maar Michiel. Nou, die poede Engelse drap, die kreeg de letter wel eens. Nou, dan eens even zeggen. Eerst een tiertje op een dag vol een petterpartij. Oh. Albera, jongen. Ik zorg het al. Door hast de zwarte loper op het witte veld zetten. En dan hast het net hier in de gaten. Trouwens. Ik net. Er is wat aan het handje. Dat mist me net. Er moet heel wat barren om zo'n panzerbrigade uit gereel te krijgen. Zelfs moet je wel een oud strijder wezen om zoks in de gaten te hebben. Nou weet ik dat Wintersjoord het tjenst had, maar ze had me het morgen zitten net gebracht. Dat heeft zuster allemaal link gedaan. Kut op hege poorten. Nou, ik goeiemorgen. Winters, Je had er ik net volle van bavelen, hoor. hoe koek, ik zie het hoe die. Hoezo? Er is je wat aan de hand, hè? Nee. Winters, de praat je mij net zijn kor had, man. Nou, zus op, wat is er aan de hand? Nou, had je het dan vast witte wollen? Ja, Kolonel Brons is van hem ontstaan. wist dat er wat aan de hand is? Is het alles wat jou te zeggen had? Nou, zo meer zus motten. Nou, dat jou het slim vindt misschien? Ja, dat zou ik kennen. Maar wat hard zou ik zien. Als het erbij wie is de Winters, dan viel ik maar die maai en oors hield dan niet. Is hij in de sliep staan? Ja. Nou, dan hoop ik maar dat hij in de houding ligt. Ik die peren, dat is echt heel goed. Een noffelijke deer. Ster in je sliep. Nou, dat zou een bult de meeste betekening willen. Ja, dat is zo. Ik had een liek waar je net, jongen. Nee, die stier bij de zitting om. Dat zal de kolonel net op prijs stelt hebben. Trommels en saluutschoten, dat wist je lim. Zit je nog meer officiers in het huis? Net dat ik weet. Nee. Oh. Nee, dan ben ik nou de heegste officier hier in het huis. Doe moest me tenight tweede luitenant nemen. Ik neem jou zoals wenst. Ja, al die benemen, kan je dat allemaal luid opzetten. Nee, dat is zo.
Ja. Kan je het een afspraak om voor te eten in het café? Oh? Nou, dat is ik wat. Maar mijn vriend. Oh, maar die vieze vingers. Maar die lauwe te kranten. Hij had je vieze vingers. Oh nee? Hij had een dij vrij. Oh, Wil je een moedje? feitelijk had ze seksuele alweek in winters. Ja, toen was er nog om 2 maal om die in de street te zetten. Je mij hem grif laaien. Dat zei ze ook. Dat is zo. Breng hem maar naar Alberda. Hoe zo? Omdat Alberda een beter voorbeeld is van een hechte machiniel oud man. Ach, verdorie, je bent net seniel. Nee, hè? Nee. Wil je mijn vriend een moedje of net? Nee. Waarom net? Omdat ik wil dat hij me leien maakt. Dit is voor het eerst dat ik jou jer oer dat in mij leien mij. Omdat ik van die haat winters. Ik wil dat hij me zocht als een krasse oud baas. Een mansje met humor. Een charmeur. En dan weet ik dat ik mezelf gisteren vol uitsloofje. En dat komt dan weer over als een idioot. De jochter wordt erin, hij is net gek. Ik kan er ook wegwijzen, maar hij gaat. Je moet gewoon jouzelf wezen. Kom bakker ik nog. Hoezo? Nou, omdat de eerste snij van de man is. En als mijn volk uit Utrecht mij hier zou vindt in deze puinhoop, dan zal het wat jaren. Nou, ik denk dat ze zo wel even komt. Oh. Kan ik verder nog wat voor je doen? Winters, kast er even een sekje Engelse drap voor mijn keepje. Ja, zeker. Mooi. Oh, hin of fisk? Wat zou de honger hier willen leven? Wat denk je ook? De hin zelfs. Mooi, dan neem ik de heen. Goh. Dat straks. Tot straks. Wel sneu voor die kolonel. Oh, door de ziet door. Ik denk dat ze bang binnen voor het zien van likwijn hysterie teweeg brengen zal. Of een golf van het afval. Goeiemorgen. Ah, Winters, bakker. Hoe is het nou? Ik moet je even sturen, ik ben zakleer. Zwaai hetsen in 3-4 teltaak. Die had der mij zo samengebracht. Ja, daar ga je wel aan, hè? Ja, nou, ik bedenk wel wat nice. Ja, ja. Wat nou, ja, ja. Ik ga een grammofoonplaat lieend. Ja? Ik op stier. Ja, ik ken ik Duits. Zo? Misschien van u. Hiermee ga ik wel wat leerd. Had ik het zin stelde beweerd? Ik had alleen nog net zo best aan tijd om bij te houden. Ik ga mijn huis houden. Ja, en je huid verzeld. Wat is er mij? Nou, hoe is het er maar? Nou, dat ga je nog nooit jedden vregen. Nou, misschien ben ik wat aardiger. Van binnen. Nou ja, dat wordt net zo'n voor een flyners voor jou. Dat is één ding wat wis is. Oh, en wat is dan net wis? Jo geen de ding weg uit de waai. Wat? Jo snappen mij wel. Het spijt me, juffrouw Bakker, maar ik ga een idee waar je door gaat. Ik ben paard nou al hier juster. Kolonel Brons is van de morgen stonden. Ja, dat weet ik. Hij hier een pensioen van het dienst. Ja, wat wil je daar maar sissen? Nou, dat bleef heel nog niet het van oer. En verder hier er geen inkomen. Oh. En nou denk je ook dat ik dat wil, hè? Nou ja, dat had haast wel. Of jo moet de oren bronnen, ha? Bron. Oh, dat is het woord. En dan wil je zeker weten hokken.
Nou ja, joh, dat binnen mijn zaken net nou. Nee, dat binnen jouw zaken net. Maar ja, kan je ook meer sterren litten van de schirkers. Nou, zo, mijn dochter wie correct trouwt. Toen mijn vrouw hommels waaierekken. Ja, dat was heel slim. Ik kon bij Jenny en die en inkomen, maar dat wil ik net. Ik doe 52 52 man. en het had jeden door ik bij de orde. Maar mijn 60e ging ik met pensioen. Ik hier wat sparren en ik had daarna mijn huis aan de midden waar ik goed verkocht. Dat binnen mijn bron. En daarvan kan ik me goed verzorgen, laat me je verzorgen in dit huis. En ik geloof net dat ik hier in te les ben. Maar mijn bron kan ik toch de avond zitten, net al keer hier voor bakker. Sis, les je hem uit onder het slokje? Ja, wist wel. Zo, jou deze maar aan hem. Ik viel mij maai, dom de groetnis. Dat is tierenhaardig van jou. Nou, heel goed. Hier, ze maakt je sterker maar vieven. Oh ja. Kort had maar zal toch net weg. Nou, net op een beetje. Griffith voorzorg, mocht u nog een keer bezieken. Nou, hij zit nou meest in het hof. Als je nou maar net begint appels te plukken en bjemken te klimmen bedoel ik. Om appels te stijlen. Wat is dat druk op hier? Nou sturen we een taxi. Je moet er net zo uwen, man. Heer, we krijgen naaien hier. Oh ja, waarachtig. Hij stutelt wat en waar rent daarnaast hem? Ja, hoe moet ik dat nou weten? Zijn zuster. Nou, hoe weet jou dat nou? Zelfde hartjes, alleen staat hier lang. Is toch salet? Oh, ik krijg haast meer op mijn donder. Ach, kom maar vlammende flit van hier van de wenders, dat is heel goed de waskogen. Nou, je weet wel wat ik bedoel. Zo kom ik nooit erom in werk. Maar u heid zal grief bliert wijzen maar de flessen. Zeg Nou. maar zin hem dat ik Zeg maar wat? dom de groetnis maar. Zal ik dan? Oh, komt jouw dochter, je hoort ik nog? Ja, ik ben bang voor wol, ja. Jong, zei ik. Als een kliester. Nou, hartstikke mooi. Nou, het beste, hè? Hé, misschien ben ik morgen wel mijn hartman aan het hofkes, jong. Ach man, het is nog vierstende bediend voor appels. Zo, dat voor hartman. Nou, Oosjen. Adieu, mijn kleine gardenofficier. Adieu, adieu. Und vergess mich nicht, und vergess mich nicht. Juffrouw Bakker. Heer, de taxi is al voort. Nou, die is net lang bloeien. Ik bloei net langer, je Klaas, dan moet je rest hebben. Nou is het thuis. En ziet eten voor haarzelf. En ze denkt, hakken wel goed aan die om hem in een resthuis te stapje. Het je hebt net botte vrolijk, hè? In mijn resthuis stapje. Of het beste. Die oud zin hakselt met alle geweld door de voren over ontwurren. Juffrouw Bakker, die zoekt ze nooit bang, maar hij heid. Die negeert de pislucht en sjonkt haar deuntjes. Nee, bloedt Albera trouwens. Albera is te let en dat kost hem een dij licht arrest. Ja, dan komen we dat maar op. Waar is Albera? Ik ben Albera te wet. Albera? Op rapport! Albera! Op rapport! Is alles goed met jou? Zelfs is alles goed bij mij. Man, ik heb je schreeuwen op een gang. Ik moet even weten waar Albera weer. Hoe moet ik dat nou weten? Misschien maak ik die even een koeienkassa.
Ja, nou, Ken ik nou waarom mijn werk? het spijt me, juffrouw Bakker. Nou, als Mohammed dan net naar de berg komt, dan moet de bergman naar Mohammed. Jo, zil hem ziet je? Dat wie ik van doel, ja? Nou, dat zult hij het worden. Oh, vind je ook dat? En neem jouw stok mee. Wat moet ik daar nou mee? Voorzichtig. Als jou het zwilk in de gong nog correct dweilt, ha? Dan gliet ik er hier en al naar het eind. Ja, ja. Alleen nog maar om jouw zelfvertrouwen te jaan. Zijt de fysiotere dinges. Ik sta op wacht, zonder hem, zonder broek, en denk aan jou. Je schreef me af, bleef mij niet trouw. Ook een soldatenhart is niet van steen. Hoe kom ik nu over die drempel heen? We binnen. Ja, we binnen. Hoe laat is het? Ja, ik ben bang dat we wat aan de lette kant zijn. Maar hoe is het met jou? Hoe lang ben je hier al? Ja, super kret, joh, weer in de sleep van. Je had een gewonnen hoor. Nou, wanneer ik het niet mis. Johanna, dit is dag zijn. Nou, daar hè? Daar gaat hij. Meent je het? Sorry dat we aan de lette kant binnen, maar ze zijn nog steeds dwaande met de A6. Ik ben het Beleliestijd naar Argong en verder rit naar de A32. A32? Hoe Zwolle? Het komt hier alle keer op een kop verkeerd en dan komt op de nood van die stomme kolonel. Niet meer dat hij van de Moordeeg hier moest. Een van de wenners is van de Moorstoorn. Oh, dat spijt me. Hoe zou de kerst hem toch net? Ik ben net Huske. Oh, zal ik, Ja, helpt ook hij. Net zo scoren! Als hij meneer in de handen, dan zet ik mijn bloederige stompen. Rustig om.
dat die jood vervelend was. Zo, dat laai me al zo bij. Hé, jakkes. Ik shot er dat best uit, wat? Nou, dit is zo. Neem mij net kweer af. Goedemiddag. Het is het snijden, nou. Ja, heer. Ja, het is jood snij. Ja. Waar is Couperus? Die is in de badkamer. Ik ben zijn dochter. Hij, wie is krijgt net? Oh nee? Nee. Ik ben Albeda. Mijn naam is Albeda. Oh, jou bent Albeda. Ja, jou bent Heid zijn vreun. Wij gaan zo toe jou jet. Ja. Heid! Heid! Ja, Jouw vreun is hier. Albera! Albera, Couperus, waar haast toe zitten? waar is het hoofd zitten? Nou, laten we er nog al eerder even bij zitten gaan. Hè? Nee, dank u wel. Ik zou die haast nog wel, Couperus. Neem mij net kweer af. Hij zei dat je niet eens naar thuis wien. Ik zocht hem heen. Goed door. Ja, ik dacht hij zal wel net in de kleerkast zitten. Nou, dan is het wel duidelijk. Jo zocht om hem en hij zocht om jou. Sherlock Holmes. En toen ben we elkaar misroen. Ja. Maar waar ben jij van de morgen? Ja, dat kan wel ik net weten, nou. Nee. Je kent hem haast om een spreekje, hè? Ja. Je kan net mijn naam. Je moest de groetnis van hem hebben. En ik moest zeggen dat Jo van Persie wil krijgen kennen, als hij Robben hebben mij. En hoe is het met je nachtmerries? Maar goed, die had er niet meer. En hoe wie daar size van een beetje? Verschrikkelijk. Mooi. Nou, Heid, Dochter? je moet het goed begrijpen dat wij hier net voor onze eigen willen komen. Nou, dan kom je hem toch net. Het zal mij zorgen. Maar wat kan meer op zulks te zitten? Ik weet toch direct hoe dat gaat. Hè? Met een tjere gezicht dan stap je me nu terecht in de auto. Oh, en nu is de snij van de mannen. Wat vlucht het hier? Nou, laten we maar snel gaan, des te jetten we weer thuis. En zo'n horing, dat werkt met een Jim je erin stappen. Nou, zulks zijn wij meer blikken litten. Wij kleien neer, nou, Pieter. Nee, steek daarvan. Zeuren, je moet de auto dienen. Nou, die dik is wel een factor die het bijspeelt, hè? Pieter, ik weet jonken krieken correct hoe die dikker heen leidt. Je maakt het dus net makkelijk. Je doet je best net. Wat ik dan, hè? Wat ik op zo'n dan een high-tea organiseren? Krijgen we dat weer, sarcasme. Altijd binnen jou sarcastisch. Maar je verstaan is niet mis. Ik snap net waarom wij net een normaal peteer hakken. Best. Praten wij over de A6. Ik wil net over de A6 praten. Nou. Die dik is oors nog wel het enige wat hij met elkaar verbiedt. Nou, dat is ik net al hier luskuld, hè? Je had totaal geen interesse in ons leven. Uw leven. En mijn leven komt je de straat uit. Nou ja, dat wie mijn zuster net. Nou, misschien hier staat wel zitten met hem. Ja, nee. Ga toch op zo verdomd ridderlijk te wezen, man. En Heid? Jo weer oud. Jo libber in taat eind. En het enige waar Jo over praten is wat er dik in is, wat er gek worden is en wat een oerhaal Omdat ik het verhip om elke cent te beginnen bij het mij me nog heugen. Of ik haal er eens aan. Wil je net eens een eindje maar juist te rieken?
Mijn dekmoeder knibbels. Als jou dat willen. Pieter, jongen, dat moet altijd wezen. Pieter, was toch even naar de auto om dat pakje voor hij te halen? Oh ja, hier. Ik vind het net aardig dat je op Pieter zal leeglezen. Nou, lezen is net het woord. Ik pleeg maar wat. Hij had het amper in de gaten. Pieter is een goeie man. Zonder mis. En een goeie heid. Jem Ike, die had meer van mij als van hem, no? Nou, ze is dat wel. Het is zo nou en dan een kring. Mooi. Maar wat had er van die? Dan is het altijd leeg. Elke die zei dat het leeg is. Nou ja, ik wou dat je hem tevreden noemt wie een... Wie kijk? Maar we kwamen elkaar neer nijer. Ik maar mem net. En je wien elkaar san nij. Ik kwam daar net tussen. Ik had niet het gevoel gehad dat je me soort aan me joegen. En als ik eerlijk ben, had ik dat gevoel bij jou nou nog net. Oké, is dat makkelijk schreeuwen nou, Jenny? Nee, Dan werd het leven altijd grut houden. Dat begint al als mijn lied is. Knibbels hiepen, maar goelen mij net. Grut jongens goelen net. En zo gaat het maar terug, ik als mijn ouder werd. Toen ik jet hier in het militaire hospital werken, lagen de zeelen vol met jongens, met branden. Oh, sketten, jerms, of forten. We zien blind worden. Maar als de dokter de cel in kwam en vregen hoe vielen wij is goed, zei elke hier, goed, best, ken het beter. Rutte mal is goed net. En zo gaat het direct. Hoe vielen wij is goed, meneer Couperus? Ach, zijn gonkje, bijna klaar. Maar soms dan, zo graag is ze willen. Ik ben bang. Ik zit op mezelf zien. heid. Nee. Jou kan het altijd je mij sissen. Zijn we terug? Nou ja, wanneer het jou maar willen. Ik hoef geen nu zoeken foto's dat erin. Zo nou en dan. Missen jou mem ik nog altijd. Elke dag. Maar wij gaan nog wel een keer maar hoor. Ik ken je nog net bij, hè? Ik had je best het zin. Ja, dat ken ik nou net, want... Nou, door de kolonel, nee, het verhaal afzetten is... Ben ik je nou de heeste officier hier aan. Ik ga een mandje op een gang. Ik dacht dat ik kon me hier. Het wie een grote kerel.
Maar dat zal Hartman best ha. Hij hield me van zijn neef. En hij vreeg had zijn grieze pakken, we hebben de stomerij waar je weer. Ja, dat is Hartman. Pieter. Ik stel het zeer op prijs dat je meer alle mannen heen reist. En dat meen ik. Oh? Ik ga me voordoen om geen naar de garage met te gaan. Uw heid komt misschien bij u stuurt van huisje. Jongen, Pieter, doe haast in die mooisjes aardig onder mijn wang. Voor een paar weken of misschien wel wat langer. Ja. Jenny, laat eens nou net de hut erbij zetten, hè? Je bent van harte welkom. Nou, dankjewel, Pieter. Nou joh, waar is dat cadeautje? Zo. Ja. Oh. Oh. Tjoh, Pieter, dat hast een goed inpakt, joh. Een voetbal-e-book, ik dacht. En dan van jochentje in 48. Het is net meer in de handel, maar ik had er nog hier op een kop tikken. Oh. Het Nederlands elftal jou tot het haast, die trek in. Oh. En de namen van die elfde speler, dat is... Nee, net sissen. Heid wil het zelfs op ziekje. Nee, helemaal net. Maar daarom had ik het boek gekocht. Hij had er de hele stad om aan doen. Ja. Oh, maar ik ben je tegen mij op skik, Pieter, jongen, hè. Maar ja, joh, het praktiseren hoe de al de namen, daar ben Albert en ik het 10 maar besteld. Je bedoelt dat jou het nee op ziekje zullen. Ja, dat komt een duif van Wolven zelfs. En hij heeft het aan Jim te danken. Ja, ik snap het net. Nou, zo, de muts ook is blue als een uitdaging, hè. Zo, de Mount Everest is al beklommen en de oceaan is al oeroeid. Nou ja, dat daar Albert aan het zwemmen kan. En ik dank er mijn hechtenvrees. Ik kom zo'n soort dingen net meer in me nemen. Zo, uw uitdaging, die zit in de Oldenammer. En die stiert Jering. Maar je ziet je het net op. Ja, wees wel. Letter. Oh. Oh, de Panzerbrigade. De theewijn is op een gang. Heden is dat weer zo, hè? Nou ja, we kunnen een kopje mij drinken natuurlijk. Vanzelf. Nou ja, nee, zulke dingen moet je van tevoren aanvreden. Dat is beter van net. En nou in dat geval? Ja, het is een kwestie van 2 kopjes. Nou, de zuster kan een soort gedonder om krijgen. We huis met mijn tas zijn, hè, om zo'n hoeren tussen te wijzen. Nou, we kunnen hem gewoon even skillen. Jenny. Dit is een oorbrek op het hechtepunt. Ja. Nou ja, Jo Hageliek. Ja. Hè? Onthoren mannen. Vaak geven we dan een eindje te reden. Alleen nog ik voor u zitten, mooi. Zo maak ik het jaren. Nou, het beste heid, hè? Hé, toch Pieter de groetnis van mij, hè? Ike. Het sympatheert hem dat hij Rob moet krijgen kan in Stefan Pest. Silverman, hoi hoi. Ja. Nou, daar ga je. Hè? Nee. Jenny. Ja. Doe ga je. Nee. Weer is Jenny.
Zijlstra, Vaas Wilkens, Bram Appel, Kees Rijvers, Arie de Vroet, Rinus Terlouw, Henk Schijvenaar, Van Beun, Van der Tuin, Piet Kraak. Het bloed met zien. Nee. O Heer, jou is jood, dus dagelijks spreken. Kan je ervoor zorgen dat ik de verliering heb steen om de Alpennamen net op te zieken in het voetballier? Ja, Alpena en ik de kracht en de wijsdom en net het voetballierboek. Amen. Nou, dat is snel. Winters, kast er net even voor me bewaren? Ja, mis. Nou, dank wel. Waarom hij jou de school man? Waarom had je het elke niet een commentaar op mijn voortark? Kijk je stoel misschien. Ja, mis. Dankjewel. Jo. Nou, als het dan witte wordt, Ja. ik ga het kuieren west. Alleenig? Nee, het hele hoes kwam echt in mijn oor. Ik zag de Malberda. Hij van de moor naar het west. Van de midden kwam hij al even, maar toen ik mijn volk moeten vliegen. Hij doet wat nuver. Is alles goed met hem? Dus je hem van de morgen net vonden? Nee. Moeten onderaan de treppen moest ik al op adem komen. En dan moeten we het bankje. Nou, dan wikkel hier even de poest. Ja. Jo ben ik een heel schof net van de kamerwest. Nee, ik zie het door hem in. Sis, hast u nog al mijn sekje Engels gedropt had? Hoe kan ik dat nou vergeten? Ah, die ben van Alberda. Maar ik denk net dat ik ze maar aan jou, die okse. Nou, hast hield ik nog net zijn hoe het maar hem is. Goed? Ja. Nou, dat je net pot doet tjoen. Hij ziet van de morgen wat in de lietse loegen. Du bedoelt dat de kieren weet wie? Nee. Oh. Hij wie wat van het centrum. Er wie wat mij zijn oriëntatievermogen. Dat zeg ik. Kieren weet. Maar het is nou weer roer. Hè? Nou, geen oerlin. Wie die hier? En even mij hier die echt een idee van tier te voeren. Meneer Couperus, Ja? had je om je moertje een vrede dan net mij. Vaak weet ik het net meer. Oh. En als het nou nog wel werd, wat moet ik dan? Zie vreunwezen. Dat ben ik. Mooi zo. Ik had het idee dat je op zijn intuïtie betrouwst. Ja, meer kennen we net waar. Nou, dan zal God Albert wel helpen moeten. Nou, ik in. Ik ga mee het aan. Ja. Ik moet je nog wat vertellen. Ah, we gaan rabberij onnijen hebben. Nee, Oh, wat dan? ik zal trouwen. Verrek, ik zal trouwen. Wanneer haar stappenslut dan? Dit is het beetje zien. Had hij vrij in het café? Nee, onderwijs hierin. Had hij de auto aan de kant zet? Nee, hij had geen auto, hij had een motor. Had hij zijn helm al om? Nee, En dan? nee, ik kijk net. Is dat nou de nieuwe romantiek? Johanna, het zijn dat je blind binnen. Als je gelukkig best winters, dan ben ik het ik. En je moet nog maar in de kunde komen vanzelfs. Nou, als hij dat van mij hoort neemt, kijk hem alleen maar haartje. Grapje. Hé, en wat zijn die orden ervan? Die zult je schilje. Je bent de eerste die jet. Godskes.
Nou, het is omdat ik zijn hutten die bij mijn oor zoek janken. En je moet op mijn bruiloft komen. En wanneer zal dat wezen? Van het Zimmer. Oh, dan zal ik wel in de karken zitten. Maar die zal ik dan versieren met linten. Ja. En dan vreeg ik Cor Hartman als hij me drukker wordt. Oh ja, wat een goed idee. Oh god, als onderwijs nog maar hier 4 uur binnen. Dus jou komen. Alleen nog. Oh, kijk die tjoe geweest mij. Graag. Wat een dij, wat een dij. Had ik eens een soort van contact, maar mijn ene dochter vertelt de oren dochter dat ze de lange hiering hield. Hé, de kerst van ons slijmwurm, wist dat? Hé, dus zei ze het al, hè? Als die verwachting rekst. Ja. Dat is een bruidje. Ik ga nog even terug naar Almeda. Hé, Winters. Ja. En als de boer hier in steert, hè? Schoom dan maar in de vriezer, waar ik met wel op tijd mijn mama zitten had. Ongelooflijk. Hoi. Hé. Zo, trouwen. Nou, als ik heel eerlijk ben, dan hoop ik dat die net al te crazy motorrijder een stream is per maand. Hé, verdorie, nou vergeet ze dierboek nog. Oh. Oh, Albera. Stoderus wist dat het voetbalierboek bij mij in de kast lag. Als er komt dan. Maar ik wil niet dat er komt. Ja, hij mag wel komen. Maar dan moet hij wel dezelfde Albera wezen. Wees zijn vriend, zei Winters. Ik zei, dat ben ik. Nou, Albera. Kom er dan ik maar in. Hè? Waar stuk best? Hoe het mij begeert. Oh, zijn gonkje, hè? Ik mag net klaaien. En dan? Een oud slokje. Ja, van oud slokje. Bloed, mijn jong. Wist wat? Ik zal het eens een keer eens inschenken. Nou, op het ontsnappingscomité. Nee, ik ben er door net uit geweest. Oh nee? Nee. Wat zucht me, jongen? Oh, sorry.
Een potje schaak? Er is van de morgen in Stoorn. Wie staat wat? Nou, ik weet het niet. Smaak het houden? Er is in Stoorn. Ja, de kolonel. Kolonel Dons. Nee, brons. Ja, Rons, ja. Dat wie toch ze van de morgen. Ja. Dat zei dus eens wel, ja. Ik moet er wist van wezen. Nou, je haal me daar, jongen. Ik haal een sekje Engelse drap voor die kast. Dat is die aardig van die, maar Ja. toch kiest toch nooit naar de snopperswinkel. Nee, joh, zo, dat is nou mijn nijste uitvinding. Zo, ik ga nou rolredens mijn propellers uitvoeren. Toch kiest nooit naar de snopperszaak. Ja. Winters had ze voor me gekocht. Winters. Ik ben net doof, ik jij die wel. Maar ik hoor ze net. Nou, jou ze dan maar waarom. Nee, jongen, dat meen ik net zo. Als Toon ze waarom hij was, dan kreeg ze waarom. Ik was er net waarom, ha. Ik hoor ze ik net, ik ken ze zelfs wel, hel je. Wie is Toon? Wanneer? Van de morgen. Ik zag hem tij. En wie ik dan? Ja, dat weet ik niet, maar ik kon je net vinden. Wat bedoelt u mij? Waar wie ik dan? Omdat ik het net meer wiet couperus. Nou, het zal net van belang wel. Ik wie al heel in de war. Ach, jongen, en dat jouwt hier dan niet. Het jouwt wel wat, moest me net bedonderen, het jouwt alles. Ik ben bang. Het is die gewoon wat ontskep. Hè? Het is hier nou maar een plak. Het is een hele moon. Wie is dat net vreemd? Ja, best wel. Do, wist het. Nou ja, Winters had het mij verteld. En dat zou eens nou pas. Ze zei dat ze het misschien net meer wist. Wat? Dat ik net meer wist wat ik vanmorgen dingen had? Of dat ik net meer wist dat ik het vergeten weer? Beide, ik ben het ik net. Nou, wat had ik dingen? Sis op. Nou, hoe zei ze dat ik er werd? De haast in alle gevallen net negatief in de tuur doen en als ik neem vermoord. Dat zei ze nog ik werd. Ja. Een tienlijke uitval van de oriëntage, dat zei ze, ja. Ja, En stoof zo'n zo'n uitvallen. nou, dat maakt me net heugen. Nee. Het ene moment hè, is alles hier scherp. En dan in één snieën en streep. En haast er geen aanvallers dorst. Dat weet weer hoor. Ja, maar voor de hassers krijg je geen monteurskilje. Storing monteur voor de hassers. 24 uur dijs. Ja, dat gooi je niet in. Ik wie hier. Ja, van de media, hè? Nee. Doe echt een dochter moeten. Dat bedoel ik net van de morgen. Oh ja? Nou, dan misschien wil ik wel even op het huisje. Daar ben ik nou al ouders. Nee, door praters, man. Oh ja? Door praters met juffrouw Bakker. Oh ja, nou weet ik het wel, ja. Nee, door wist van niet, want door praters met juffrouw Bakker en je zeggen mij net. Oh. Nou, dan heeft ik gewoon een goede morgen kennen. Ja, maar ik weet niet waar. Ik dacht, ik moet maar in je praten. Ik moet maar couperers praten. Nou joh, hier dat dan toch dingen. Ja, maar juffrouw Bakker weer en dan ben ik weer voortgegaan. En doe?
Ben ik naar onder gegaan. Daar is die een deertskister. De kolonel. Ja. En wie is er dan van de morgen toe komt die zacht? Nou, ik zal wel op mijn kamer best wezen. En dan zei het nou pas. Man, dat hij met die wil werken. Ja, moest eens luisteren. Elke keer maar een lietsbisje hasses zo eerst op mijn kamer, jongen. Elke nieuwe maar een liedbiet. Nou, dan gooi je hier Albert, jongen. Die horen we erin. Ja, wist ik net. Wist je? Nou, Ik wie van de morgen was zo in de war, ik wist niet meer wat er van mij om me heen badde. Ik weet niet hier meer hoe ik vanmorgen wekker was. Keer ik voor het eerst nooit lang van de zombies en dan weet ik niet meer hoe ik het ervond. nou, en hoe weet hoe het er omkomt? Vreemd. Is dat alles? Van hele gewone dingen wist de naam niet meer. Ik wist eigenlijk wel wat het een tafel is, maar ik kerst per vast net op een naam komen. En zo liep mijn meesken. En toen wist ik net meer van oren of tijd. Ik schaam mij om het te zeggen, maar ik ben er overal van. Nou ja, zulke dingen in mijn roer je. Hè? Engelse drop. Nee, dat smaakt het net bij de borrel. Doe zucht mij waarom. Oh, sorry. Er is van de morgen een nijn hier komen. En hoe liep het dat? Nou, dat weet ik net, want ik had nog net met hem praat. Dan zoek maar gauw maar in de kunde kom ik daar weer. Hoezo? Als je wat raast in hier en dal. Albert, doe net zo'n idioot, man. Nou, sinds dat misschien niet als ik een echte volwassen zombie worden ben. Jongen, door dat krekken moest de laatste trein nog helden. Dat is ik zo. Ik weet alleen net wanneer het je voet gaat. Was misschien even lessen. Coupeers. Wie maar zou gedachten. Die heb ik net, Helen ook. Nee, winters. Oh ja. Ja. Wat doe je toch, joh? Het viel net meer als hout. Het is zeef als wollen. Het is krekt of zit er wat tussen mijn vingers en... Hoe je dat ding ik alweer? Die neer of sliept? Nee. Hoe laat is het? Joh, een oren. Winters had die drop hellen. Ja, wees. Winters. Weer eens. Albera! Albera, wat doe je, jong? Albera, kom erom! We hebben hier zin. Albera, kom, jong! Toe! Je even zitten. Jongen, waar is hoes nou toch heen? Och, Ik weet het net. verrassing. Heel mooi als een reisje. En je had ik weet van mij belang. Toen mijn vrouw en ik krek wat trouwd wien, kom ik ouders voort. Om uitens, mijn bus. Meest iets op snij. Hé, Aldera! Wij moeten een bus op mijn kop tikken, jongen. En dan organiseren reisjes. Ja. En dan nemen we Cor Hartman als chauffeur. Ja. Er is je geen bus. Nee, net nee. Er is een lieke auto. Ja, maar dat is geen bus. Hoe let is het? Jongen, horen, jawel, maar... Jongen, dan moest het zo hoe de tiertjes zitten. Dan had je best. Niet erin te zitten. Rustig van Arbeit.
Zwitserland. Het is nou een Zwitserland. Wetter. Er zijn prachtige marren. In Zwitserland. Ja, dat is zo, ja. En? Ik zou erheen naar Zwitserland. Oh ja? Wanneer dan? Ach, als maar ze beren heen, ik zo'n maat, mijn maat van mij. Wij hebben een ontsnappingscomité, hebben zo'n ontsnappen naar Zwitserland. Ach, het weer maar een spultje. Lip je nou net in de steek, Albera? Ik wen je hier, ik wen je in het huis. Wen je jou hier, ik? Cuperus. Ik ben Cuperus. Dat wist er wel zeker. Oh, dat zult wel. Harke, het zult wel. Harke is een oud wilde wist. Dan wist dat zeker wel dat ik Cuperus ben. Dan net dan. Perus. Nou, hard hellen, Albera. Correct op de tijd. Correct zou je doel weer. Geen waarschuwen. Alleen het eerste warme straaltje in de broek. Winters! Nee. Ik kan je zelf wel helpen. Ik kan zelf wel een skinne broek aan van. Nou, dan krijg ik wel gek weer zonder help. Nou, dat wordt mooi maten opnemen bij de rubberen broeken, man. Ik zal even de skinne rug aan Albera, jongen. Moet je maar even zitten, hè. Neem nou maar een Engels drapje. Couperus, Albera? er is een overtal. Welke overtal? Nederlands overtal voetbal, jongetje 48. Net verzaken, geen verder. Nam komen, nam genen. Ja, Abel Lenstra en Vaas Wilkens. Abel Enstra, Vaas Wilkes, Ja, Bram Appel, Kees Rijvers. ja, heel goed. Arie of A3 de vroeg, daar wie me net heel nou wist van. We houden het op Arie. Ja, door had gelijk. Arie de Vroet en Rinus de Lauw. Ik ga gelijk. Ja, door had gelijk. Arie de Vroet, Rinus de Lauw. Zo krek ze ze. Nou, dat wist je let nou. Zat ik zo, Rinus Terlouw. Ja, Piet Kraak hebben we nog. Schrijvenaar. Zijn we daar? Van Bun. Van Bun. En van der Tuin. Nou, en daar haast het voor elkaar. Het hele elftal. Ja, ja, jongen. Nee, dat ben er altijd nog met zingen. Ja, dat ben er altijd nog wat zien. Wist je, Couperus? Nou, Wij moeten ophouden van rieden en de ouders namen opzietje. nee. Nee. Nee, Albera, jongen. Je hoort nog net. Zoals toch altijd zegt, dat komt nog wel. Dat komt nog wel.